als dat kerstverhaal, als dat zich nu zou ontvouwen, hè, in Heegterp, in 2012, hoe zou dat er dan uitzien? En dus wij denken dat dat misschien zo ongeveer zou zijn. En als je de tocht loopt, dan maak je dat mee. Dus je bent geen toeschouwer, maar je ondergaat zeg maar, alle gebeurtenissen die toen ook plaatsvonden. Elisabeth kom je tegen. Elisabeth is een hoogbejaarde dame die toch nog zwanger wordt. En die in haar zwangerschap ook Maria ontmoet. En dan kom je bij Herodes. Het is een heel gewelddadige, machtige man, hè, die houdt van macht en geweld. En dus dat hoop ik dat je dat ook kan voelen als je bij hem op bezoek komt. En hij gaat een deal sluiten met de deelnemers. Ik heb geld voor jullie. Is dat een idee? Ik heb geld voor jullie en als je nou terugkomt heb ik nog veel meer geld. En zo loop je steeds verder, volg je dus het spoor van de lampjes. Kom je nog een groot engelenkoor tegen. 1, 2, 3, 4. He's coming up, so you better get this party started. He's coming up, so you better get this party started. Get this party started on a Saturday night. Everybody's waiting for him to arrive. Sending out a message to all of your friends. He's the king of kings, but has no Mercedes-Benz. He's got lots of style, but no diamond rings. I can talk a while about all of his things. Ja, ik vind het een heel mooi initiatief voor de stad. En het is gewoon sowieso heel creatief en mooi om op die manier het kerstverhaal te laten zien. En het is gewoon superleuk dat het heel veel verschillende doelgroepen aanspreekt. Omdat het en muziek is, en dans, en theater. Dus nou ja, ik hoop dat op die manier iedereen iets zal hebben waardoor die aangesproken wordt. Ik vind het echt een zeer bijzonder initiatief. Ook omdat het dus met meerdere kerken wordt georganiseerd en dus met de wijk. En die samenwerking en natuurlijk ook Rachel en met haar, met die andere 2 mensen waarmee ze het doet. Ja, dat vind ik echt zeer bijzonder dat dat samen kan gaan. Er zijn in totaal 122 ja, vrijwilligers, dat klopt. hoorde ik. 122 vrijwilligers. En eigenlijk die 122 vrijwilligers komen uit allerlei verschillende kanalen. Zo hebben we in de wijk natuurlijk actief mensen geworven door flyers en ook vooral persoonlijk contact. Want we hebben ontdekt dat persoonlijk contact eigenlijk de manier is om mensen enthousiast te maken. Een flyer, je krijgt zoveel folders door de brievenbus, die maakt niet direct enthousiast. Maar door persoonlijk in contact te komen met mensen uit de wijk en contact te zoeken in het wijkcentrum, daar maak je mensen enthousiast mee. En niet iedereen kan natuurlijk altijd, zeker de dagen voor kerst. Maar ik merk dat mensen het leuk vinden dat er wat georganiseerd wordt. En daar graag een tijdje aan bijdragen. En het leuke vind ik dat dit project eigenlijk ook de mogelijkheid biedt voor allerlei soorten mensen om iets te doen. Er hangt wel een beetje een label aan de wijk en vaak het slechte verhaal. Ja. Ervaar je dat ook zo? Of? Nee, totaal niet. Het is echt net zoiets wat je in Amsterdam hebt, een soort Mokum, Jordaan. Het is altijd iedereen voor iedereen. Ik vind het jammer dat het net goed bekend staat, want ik vind het een leuke wijk om te wonen, om te wennen. En dan ben ik wel buren die bij hem warm en die maken het altijd de steeskin en voorskin. En ik vind het een prachtige wijk. Dat slechte label, dat hangt daaraan. Maar dat geven de mensen er zelf doorgaans niet aan, hebben we gemerkt. Als we met de mensen zelf over de wijk spreken, zijn ze enthousiast over de wijk waar ze wonen. En het is leuk als dat ook wat meer naar voren zou kunnen komen door zo'n project. Welkom in mijn paleis. Wat brengt jullie hier? En wij zoeken de nieuwe koning. Een nieuwe koning? Een nieuwe koning, een ander dan ik? Luister, ik ben hier de koning. Ik heb hier de macht. Wat moet er nog meer komen dan wat ik hier te brengen heb? Ik breng jullie alles wat je nodig hebt. Bescherming. Ik denk dat zo'n project er ook wel mij werkt om mensen weer samen te brengen. En dat je de buurman weer eens een keer spreken. Of die man die juist een paar flats verderop bent, dat je die weer eens een keer zeggen. En ik denk dat dat dan uiteindelijk ook weer wat verbetering of een positief effect had op de week en de manier waarop de mensen hier wonen. Ja. Tijdens het maken merk je gewoon dat het een verhaal is wat de moeite waard is om te vertellen. En ook dat het erg leuk is om dat met andere kunstenaars te doen. Hè? Dus acteurs, regisseurs, muzikanten, dansers. En op een gegeven moment denk je gewoon, oh, dit is heel mooi. En dan wil je graag dat mensen
dat je dat samen meemaakt. En ik hoop dat veel mensen uit de wijk dit gaan meemaken en dat het gewoon een mooie ervaring is. En ik denk wel dat er heel veel mensen zijn die het heel geweldig vinden. Ja, dat die dat echt denken van, nou, dit was echt geweldig. He's coming up.